Daar staan ze dan. De halve maquettes van de fontein die in het rand van culturele haardstad in de Friese steden bouwd worden. Bisten binnen populair. Zo binnen er visken, leeuwen en zelfs een grote vleermuis te zien. Maar ook deze bennenholtjes van de fontein in Ljouwert. Juster was bekend dat de provincie de uitvoering van het project oerneemt. Ja, dat is natuurlijk prachtig nieuws voor ons. Het betekent dat de bestuurders het belang van dit project voor Friesland volledig ondersteunen. Dat ze het daarmee eens zijn dat dit iets is voor Friesland wat van groot belang is, wat enorme impulsen kan geven. Er is de laatste man een soort kritiek op het 11 Fountains project. Ze vinden een soort mensen het nuver dat er geen Friese kunstenaars bij belutsen binnen. En ook de ontwerpen zelfs vallen lang net altijd goed. Dat moet ook. Dat moet, als een kunstwerk door iedereen wordt geaccepteerd, ja, dan leeft het niet. Juist door de discussie erover, wat is dat nou, waarom is dat, wat heeft de kunstenaar bedoeld, waarom is dit belangrijk? Juist door die discussie gaat een kunstwerk leven.